De kermis was nog maar net het centrum uit, of het volgende event kwam Venray al wel binnenrollen. 22 eet- en drinkwagens nestelden zich het afgelopen weekend op het Schouwburgplein voor de allereerste editie van Food Truck Festival Rolland. Rolland Food Festival, die organiseren foodfestivals door het hele land. Elke week een editie. Daar heb je de wat kleinere en de grotere bij. En dit keer staan we dus mooi op Venray. Rolland doet ook extra large edities. Dus dan staan er nog een dubbele aantal foodtrucks. Dat hebben we vorige week in Den Haag gedraaid. En dit is een wat kleinere. Je hebt soms nog wat kleiner, soms weer wat groter. En het is altijd helemaal super georganiseerd met lekkere hapjes, drankjes, live muziek, DJ's. Dus altijd leuk. Voor één van de deelnemers was dit weekend bijna een thuiswedstrijd. Spijs van Gijs komt uit Deurne en de Venrayse editie bevalt hem goed. Leuk sfeertje, gezellig. Het weer zit nu mee, de regen is vertrokken, dus mooi. Hoe was het vrijdagavond? Begin rustig, rond etenstijd zo, 7 uur te begon aan te lopen en hadden we een leuk rijtje aan elkaar staan. Dus goed sfeertje, ja. Wat is het sterke punt van dit festival? Dat er heel veel diversiteit is aan eten. Je hebt echt van alles wat, hoge kwaliteit bij iedereen en dat vinden we altijd heel lekker. Ja. En waar trakteren jullie de gasten op? Wij trakteren de gasten op een bordje veel vlees, heel veel vlees, extreem veel vlees of veel te veel vlees. De frietwagen is al een redelijk vertrouwd beeld in de regio. Maar ook andere rijdende keukens beginnen steeds populairder te worden. Op het moment is echt big booming, ja. Dus heel mooi, ik vind het ook heel gezellig. Het is een groot terras. Er is een lekker pilsje erbij, lekker wat eten overal. Ze hebben nou ook bij Rolland een proeverijtje gedaan. Dus kan je 1 muntje overal iets proeven. Daardoor zit je niet gelijk na 2 kramen helemaal vol. Dat is ideaal. Wij hebben allemaal gerookte producten. Dus we hebben pulled pork, dat is toch wel het meest verkochte product. Die injecteren wij met appelsap en die roken wij echt voor 12 uur met appelhout. Dan hebben wij brisket. Zover ik weet ben ik de enigste in de foodtruckerswereld die dat op het moment verkoopt. En dat is runderborst en dan hebben wij voor 9 uur gerookt. En dan doen wij dan met een lekker whisky maple sausje en dan lekker op een broodje. I got the sweetest song, baby, and a bird in a tree. Niet alleen de trucks rollen het hele land door, ook de muzikanten komen op veel van deze festivals. Ja, Den Haag, we hebben nog een in Groningen, Oosterwijk. Dus we reizen zo een beetje rond nu. Wat is er zo bijzonder aan? Ja, het is nu natuurlijk booming. Je ziet ze overal opkomen, rijdende keukens. Dat is bijzonder, maar het gebeurt nu wel heel erg veel, overal. En de muziek die hoort erbij. Vind ik wel. En biertje hoort er ook bij. Dus eten en drinken gaan altijd samen. Maar het belangrijkste zijn natuurlijk de bezoekers. Wat vinden zij er eigenlijk van? Ja, prima. Ja, zonder dat het zonnetje er eigenlijk niet is. Anders was het nog veel drukker geweest. Maar eigenlijk hangt wel echt een beetje wat er op een foodtruck moet zijn. Zo een beetje relaxed. Ja, het begint nu een beetje druk. Dus nou is het wel, nou begint het wel te komen, hè? Ja. En het zonnetje een beetje. Ja. Dus, Want waarom zijn jullie hier naartoe gekomen? Voor het heerlijke eten of voor de sfeer, de gezelligheid? Nou, eigenlijk voor het eten en voor de wijn. Ja, dat is wel waar. Lekker eten, een wijntje. Ja. En in Venray, dat is leuk toch, dat het een keer hier is? Ja, super gezellig. Lekker relaxed. Lekker een beetje eten, drinken en chillen. Daar hou ik al van. Voor herhaling vatbaar? Ja, ik kom wel vaker op dit soort festivals. Superleuk. Altijd een goed idee. Wat heb je allemaal gegeten? Ja, wat niet. We hebben net de nachos gehad, pulled pork hebben we gehad, saté hebben we net gehad, gehaktballetjes gehad. We hebben het halve festival al gehad ongeveer. Ja, we hebben zo'n proeverijtje gedaan, dus we hebben eigenlijk van alles gehad. En wat was de topper voor jou? Ik denk de pulled pork. Ja, dat is die. En wat is daar het mooie aan dit soort festivals? Ja, ik denk gewoon de sfeer. Gewoon dat iedereen relaxed zit en dat je van alles wat kan proberen en alles is mooi aangekleed. Ja, het is gewoon gezellig, ja. Absoluut, ja, zeker. Volgende keer weer. That's my star.
did I know?